Mike heeft ons bijgepraat over de ontwikkeling op Aruba. Met name de uitdagingen die geweest zijn en ook de uitdagingen die nog komen. En wij zijn zeer positief over die ontwikkelingen. En ja, ik ben altijd heel gevoelig voor de inzet van dit kabinet om niet alleen te kijken naar economische groei, maar ook te kijken hoe je die economische groei ten goede kunt laten komen aan de bevolking. Dus de vergelijking 5-sterren hotels, 5-sterren scholen, dat vind ik altijd een hele mooie. Er is wel redelijk goed contact de afgelopen jaren ook dus opgebouwd en dat is ook gebleven. En wat mij heel erg aanspreekt in de benadering van Aruba is dat Aruba is een autonoom land. Aruba doet het zelf, maar Aruba zoekt wel samenwerking met anderen omdat je samen gewoon meer kunt bereiken. En dat is iets anders als het Calimero-gedrag wat we in het verleden wel eens hebben gezien. De samenwerking met Aruba heeft natuurlijk al voor een groot deel al gestalte gekregen. Als ik zie dat TNO er zit, dat Schiphol er zit, dat er contacten worden gelegd met hogescholen. En daar zit natuurlijk ook wel weer zitten linken met de Eerste Kamer. Althans dan niet met de Kamer als instituut, maar wel met personen die in de Kamer zitten. En die ook verbanden hebben met andere organisaties. Want dat is natuurlijk een groot sterk punt van de Eerste Kamer. De meeste mensen hier hebben hun hoofdfunctie elders en doen dit 1 dag in de week. Dus zij nemen een hoop connecties mee naar hun werk in de Eerste Kamer en die kunnen dan ook weer ten goede komen aan partners.